Alhoewel er met de 25,8 miljoen euro binnen het budget is gebleven, is niet iedereen even blij met het resultaat van de renovatie van het gemeentehuis. De toegankelijkheid van het gebouw laat volgens commissielid Leonie Ogarro veel te wensen over. Leonie zit in een rolstoel. Zij komt als commissielid wekelijks in het gemeentehuis en komt dan veel belemmeringen tegen. Leonie ergert zich eraan dat ondanks de dure renovatie het gemeentehuis toch niet geheel toegankelijk is voor mensen met een functiebeperking. Wat ik eigenlijk heel storend vind is, voorheen hadden we een oud gemeentehuis, dan accepteer je die dingen. Maar er is voor 26 miljoen verbouwd aan het gemeentehuis. En dan loop je met een functiebeperking eigenlijk nog steeds tegen problemen aan. En dat vind ik heel jammer, want dat had je kunnen voorkomen door van tevoren daar beter over na te denken. Volgens Leonie zijn de publieksruimtes wel goed toegankelijk. Maar het grootste probleem ligt vooral in het feit dat ze in haar functie 's avonds en in het weekend het gemeentehuis in moet kunnen. De raads- en commissieleden hebben hiervoor een eigen ingang aan de zijkant, maar deze kan Leonie niet betreden. De mensen die in de politiek zitten, die hebben een eigen toegangspasje. Waarmee ze als je voor het gemeentehuis staat, de linkervleugel, daar heb je vooraan een trap en een deur. En daar kunnen mensen uit de politiek kunnen daar naar binnen. Hebben ook een code om daar het alarm eraf te zetten. Maar als je in een rolstoel zit, dan heb je al een probleem met de trap. Dus ik moet door de hoofdingang naar binnen en vandaar dat de bode er dan moet zijn, omdat de beveiliging in het gemeentehuis is opgedeeld in compartimenten. En dan moeten ze het middelste compartiment eigenlijk vrijgeven van beveiliging. En vandaar dat de bode er dan moet zijn. Er is dus altijd een bode 's avonds aanwezig om voor Leonie de deur open te houden. Dit zijn natuurlijk extra kosten. Tijdens de ontwerpfase van de renovatie was het eigenlijk de bedoeling dat iedereen, ook raads- en commissieleden, via de hoofdingang naar binnen zouden gaan. Echter bij de realisatie werd dit veranderd, waardoor de hoofdingang niet meer toegankelijk werd buiten kantooruren. Verantwoordelijk wethouder Ike Busser gaat hier nu wat aan doen om toch ook de hoofdingang te openen in de avonduren. Nou, dat betekent dat hier bij de hoofdingang ook de toegang komt voor raads- en commissieleden buiten de openingstijden van het gemeentehuis. En ja, hoe dat precies gaat, waarschijnlijk gaat dat gewoon zoals het nu is met die badge. Dat dan raads- en commissieleden kunnen binnenkomen. Maar daarvoor moet het systeem aangepast worden, zodat het systeem zelf gaat bijhouden wie er binnen is en wie er als laatste weggaat. Want anders gaat er een alarm op en dan hebben we allerlei beveiligers rondlopen midden in de nacht die voor niks hier naartoe komen. Ja, want nu is er telkens een bode 's avonds. Dat lijkt me een hele dure oplossing. Ja, maar dat is vooralsnog de enige oplossing om tegemoet te komen aan dit soort wensen. Aan dit punt wordt dus gewerkt. Echter, de ingang is niet het enige toegankelijkheidsprobleem. Volgens Leonie is er nog een ander groot probleem voor mensen met een functiebeperking. Nou, dat er vrij veel zware deuren in het gemeentehuis zijn die als je in een rolstoel zit, die dus niet automatisch opengaan, die je met een klink open en dicht moet maken. En dat levert gewoon problemen op. Dit probleem is echter volgens wethouder Busser niet zozeer een specifieke toegankelijkheidskwestie. Dat geldt voor iedereen die die deuren moet openen. Ze zijn redelijk zwaar omdat daar drangers op zitten. Dat heeft te maken met brandveiligheidsvoorschriften. En ja, voor iedereen geldt dat. En als die deur te zwaar is en ik kan hem zelf bijvoorbeeld niet goed openen, ook al ben ik dan niet gehandicapt en zit ik niet in een rolstoel, dan zal ik toch even iemand moeten vragen of die me daarbij helpt. Was het geen mogelijkheid om daar knoppen te doen zodat het automatisch openging? Ja, maar we hebben ook met de raad afgesproken en de raad heeft zelfs die eis gesteld dat er geen gouden randjes aan het gebouw zouden zitten. Maar oplossingen voor deze problemen ziet Leonie niet als een gouden randje, maar eerder als een kwestie om mee te kunnen doen in de politiek. Zij zou dan ook wel eens willen weten hoe de wethouder zijn werkzaamheden zou ervaren in het gemeentehuis als minder valide. Ik zou tegen de wethouder zeggen, ga eens gewoon een maand in die rolstoel zitten en ga eens kijken hoe toegankelijk dat gemeentehuis is. Probeer het gewoon eens echt uit. De hoofdingang zal binnen enkele weken of maanden ook buiten de openingstijden toegankelijk zijn. Volgende week dinsdag wordt de toegankelijkheid van het gemeentehuis ook nog getoetst door het gehandicaptenplatform. Gisteravond is het nieuwe project dat SOS Meerlo-Wansum de komende 3 jaar gaat steunen, gekozen. 3 projecten presenteerden zich gisteravond in het Brugeind in Meerlo. Er waren 3 zeer verschillende projecten waar de leden uit konden kiezen. Een straatkinderenproject uit Peru, de bouw van een vaklokaal met bibliotheek in Sri Lanka en de bouw van een dovenschool in Gambia.
De 2 projecten waar de keuze niet op viel, kregen beide een waarderingsbijdrage van €2500. Maar het project dat uiteindelijk de meeste stemmen kreeg, was de bouw van een dovenschool. Het was overigens geen gemakkelijke beslissing. Het was een lastige keuze. Het waren allemaal zeer betrokken mensen die hun project presenteerden. Dus bij iedere presentatie werd het lastiger dat je denkt van, oh, dit spreekt ook heel erg aan. Je merkt het ook aan de zaal met de aandacht. Er waren 60 mensen, waarvan zo'n 20 stemgerechtigden, om het een beeld te geven. Waarom is de keuze uiteindelijk op dit project gevallen? Ja, wat ik kan in de hoofden kan ik niet kijken. Want in ieder geval mensen mochten aangeven, die mochten stemmen van hun eerste voorkeur kreeg 3 punten, hun tweede voorkeur 2 punten en hun derde voorkeur 1 punt. Dus zo hebben ze de punten laten verdelen over de 3 projecten en dat heeft geleid tot een grootste aantal punten voor dit project in Gambia. Ik denk dat het heel bijzonder is, nogmaals, het spreekt altijd aan dat je kansarme kinderen, en dat zijn natuurlijk dove kinderen, de mogelijkheid geeft om te werken aan hun toekomst en daarmee ook aan zelfstandigheid. En in dit land is dit toch echt een groot probleem, zou je kunnen zeggen, veel dove kinderen. Dus ja, dat maakt het bijzonder. En ik denk ook de familie Gouwmans die daar met zo'n ontzettend warme betrokken familie stond van helemaal voor hun project. Ja, die namen de zaal ook gewoon mee. Het gekozen project werd ingediend door de familie Gouwmans uit Meerlo. Zij kwamen via hun neef Leon op het idee voor dit project. Hij had voor zijn studie samen met een paar andere studenten een sportevenement met een aidsvoorlichting in Gambia opgezet. Het was zo super gegaan. De jongens hebben zich zo ingezet. En daar waren wij alleen maar door overdonderd. En ze hebben ons echt in ons hart geraakt ermee. En dat was eigenlijk ook de aanleiding dat wij zeiden van, goh, kunnen wij ook iets betekenen voor die stichting? Kunnen wij daar ook iets voor doen? Want ja, als je 5 jongeren zoiets ziet doen, dan denk je, ja, dan moeten wij toch ook nog kunnen. Dus ja, dat is eigenlijk de aanleiding geweest. En van het een kwam het andere, heeft contact genomen met de Care Foundation. En daar hebben wij weer contact mee gehad. En toen zeiden ze van, wij willen heel graag een dovenschool gaan oprichten. Nou, dan gaan we er iets voor doen. En we kunnen echt wel iets doen. Dus dat is eigenlijk een beetje de aanleiding geweest. Daarnaast was ook het 25-jarig huwelijksjubileum van Anita en Leo een reden om het project met het hele gezin te steunen. We wilden heel graag met onze zonen, onze 4 zonen, een reis maken. Een reis met een herinnering zo van, god, toen papa en mam 25 jaar getrouwd waren, toen zijn we lekker met z'n allen weg geweest. Maar telkens hadden we zoiets van, willen ze ook iets meegeven. En om te zeggen, we gaan een standaard reisje naar Turkije doen, ja, dat trok ons niet zo hard. En op een gegeven moment kwam dit project op ons pad. En toen wisten we van, wij gaan met onze jongens naar Gambia toe. Een van de zoons werkt als leerling banketbakker en heeft al meteen het eerste geld ingezameld voor de dovenschool door koekjes te bakken. Zoon Frans heeft gisteren meegeholpen met de presentatie. De jongens zijn dan ook allemaal erg enthousiast over het project. Ik vind het heel leuk, heel goed project. Ik heb ook heel veel zin om me daar 3 jaar lang voor in te zetten. En ik ben ook heel benieuwd wat ik allemaal zie als wij 5 mei naar Gambia gaan. Ja, want jullie gaan het echt met de familie samen doen? Ja, het is de bedoeling dat wij het echt helemaal met Pam en wij dan met z'n 4 samen gaan doen. En de vriendin van mijn broer en mijn eigen vriendin die zijn ook bereid om zich in te zetten. De familie Gouwmans gaat de plek waar de dovenschool komt dus eerst bezoeken. De vrijwilligers van SOS Meerlo-Wansum gaan uitwerken wat voor acties de stichting verder gaat doen om geld in te zamelen voor het project. Het begint nu eerst op 20 april. We bestaan dit jaar 20 jaar. Dus dat gaan we eigenlijk een beetje vieren, maar aangezien het allemaal harde werkers zijn en we graag bezig zijn, doen we dat in de vorm van een gezamenlijke workshop, zaterdagmiddag. En dan gaan we onder de bezienende leiding van Mirke Stalman en Giel van der Linden aan de slag met Gambia. En met elkaar om te kijken hoe we daar wat moois van kunnen maken in de komende 3 jaar. Het Seniorenorkest Venray bestaat 25 jaar. Gisteren hield zij een concert in het Schuttersveld om dit te vieren. Precies 25 jaar geleden trad het Seniorenorkest voor het eerst op in de Schouwburg. Het muziekensemble werd opgericht door de Venraynaren Frans Verhofstadt, Jan Verstegen en Graat Verbeek. Dat waren echte Venrayse muzikanten, die hadden veel zin in muziek. Die waren op dat moment ook al iets ouder en die dachten van nou ja, als we straks allemaal wat ouder zijn, dan willen we toch muziek blijven maken. En de meeste muzikanten die er toen bij zijn gekomen, die zaten bij een harmonie of een fanfare. En die dachten van nou ja, als we straks ook wat ouder zijn, dan willen we toch wel op niveau muziek blijven maken. En zodoende hebben ze zich bij dit orkest aangesloten. Toen het orkest begon bestond de groep uit 8 muzikanten.
Ondertussen is het orkest flink uitgebreid en heeft nu een bezetting van 22 senioren. Meestal wel niet zo piepjong, want de jongste is 61 en de oudste 92. De gemiddelde leeftijd is 71, dus dat zit er ongeveer tussenin. Maar ja, ze hebben er allemaal nog veel zin in, want ik zeg al, 92 jaar en dan nog steeds muziek maken, ja, dat is heel bijzonder. Die zit er vandaag dus ook bij, ja. Is het niet moeilijker om muziek te maken als je ouder wordt? Jawel, je merkt toch wel dat je meer moet oefenen om op hetzelfde niveau te blijven als dat je vroeger gewend was. Het orkest heeft iedere week een repetitie. Het gaat dan niet alleen om de muzikale prestatie, maar ook om gezellig onder elkaar te zijn. De muzikanten delen dan ook bijzondere, maar ook moeilijke momenten met elkaar. Door de opbouw van de leeftijd moeten we nog wel eens meer dan gemiddeld afscheid nemen van iemand. En dan spelen we muziek in de kerk en dan, ja, dat grijpt toch wel aan. Zelfs nou. Hebben jullie dit jaar nog veel bijzondere leuke optredens? Wij willen dit jaar in alle Venraayse wijken een concert geven. En ook in alle kerkdorpen, gewoon als dank voor hetgeen wat die dorpen en de wijken voor ons betekend hebben voor het leven van muzikanten dus.